einde van het jaar is weer in zicht en wij vroegen de bewoners van Kanaleneiland wat hun wens is voor 2017. Dat we allemaal een heel gelukkig nieuwjaar hebben met minder ellende. Nu we zo hier s'ochtends vroeg in de kou staan, zou ik iedereen een warm jaar willen toewensen. Meer tolerantie voor elkaar, begrip tonen voor alle culturen en gewoon elkaar respecteren. Niet alleen wij Nederlanders moeten andere volken respecteren, maar ook andere volken moeten respecteren dat we in een land zijn waar we het met elkaar moeten doen. Dat is mijn wens. Een heel gezond nieuwjaar en heel gelukkig nieuwjaar. Komt wel goed. Komt wel goed? Ja, positief blijven. Positief blijven? Ja, toch. Ik hoop gewoon dat het ons volgend jaar goed gaat. Dat we allemaal gezond mogen blijven. En geen akelige dingen gebeuren. Dat het wereld heel goed is. Qua oorlog en zo. En iedereen goede wensen allemaal. Ja, ik hoop dat het nieuwe jaar goed begint voor mij. Want ik heb heel veel oponthoud gehad. Want aan mijn voet geopereerd en waarschijnlijk mijn arm ook weer. Aan mijn collega's, van de meid, dat we weer een goed jaar mogen hebben. Dat we allemaal gelukkig mogen worden en niet zoveel discriminatie. Dat is het allerbelangrijkste, want je gunt elkaar tegenwoordig niks meer. Want wij worden bijna gediscrimineerd. He? Ja, zo zeg ik het nu hoor, maar zo voel ik het ook wel eens. Dat je denkt, als we een paar jaar verder zijn, hebben onze kleinkinderen meer problemen als dat wij nu hebben. Nog meer. Kracht, gezondheid, wijsheid en veel geluk. Iedereen gelukkig en gezonde en een hele goede jaar. Dat het een goed jaar mag worden. Ja, een rustig jaar mag worden. Ja. Een rustig dat is misschien jaar ook worden. Goed. 2016 was veel reuring voor jullie? Ja, heel veel. Te veel om op te noemen. Ja. Nou, ik wens iedereen een heel fijne nieuw jaar en een gezonde en een heel veilige ook. Ik wens het beste, vrede voor iedereen. En dat wens ik niet alleen één keer per jaar, maar echt elke dag.